Hey, Mark. Welkom, leuk je kijkt naar een nieuwe aflevering van Nieuwsgierige Gasten. Je kent de clichévraag wel, waar kun je iemand midden in de nacht wakker maken? Nu zijn wij ook heel erg benieuwd, kun je die mensen ook daadwerkelijk midden in de nacht wakker maken? En zijn ze er ook echt blij mee? Dus we zijn op zoek naar influencers die deze vraag voor ons gaan beantwoorden. En dan gaan wij erachter komen als wij om 3 of 4 of 5 uur 's ochtends voor hun deur staan, of ze dan ook echt blij zijn dat we ze daarvoor wakker maken. Dat gaan we onderzoeken. Ik heb nog iets rechtzetten met Thomas Cox. Daar gaan we het verder niet over hebben. Maar Thomas, deze is voor jou. Ik kan me voorstellen als jij een beetje de reputatie hebt die wij hebben en je belt zo iemand op van hey yo, waar kan ik jou s'nachts wakker bellen? Dat er wel een belletje gaat drinken. Dus we moeten de taxi's insteken. Dus ik zat zelf te denken, ik bel hem met een kutsmoes van yo, ik zit in een challenge. Super vette challenge. Ik moet iemand interviewen die ooit mee heeft gedaan aan Temptation Island. Kan ik je even snel 5 vragen stellen? Dan ram ik ze er doorheen, zodat hij geen tijd heeft om na te denken van maar wat vroeg je eigenlijk allemaal? En dan hoop ik een antwoord op de vraag te krijgen waar ik hem midden in de nacht voor kan wakker bellen. Yo. Yo, Thomas. Hallo. Yo, sorry man, als ik je zo overval. Ik doe mee aan een challenge en ik heb een beetje tijdsdruk. Mag ik jou een paar vragen stellen? Ja, is goed joh. Oké, ben jij een billen- of een borstenman? Sorry? Borstman? Wat? We hebben een tijdsdruk, hè? Thomas, werk een beetje mee. Ja, ik zei billen. Billen of tieten? Wat, billen? Oké, top, billen. Wat is je favoriete kleur? Rood. Waar kan je s'nachts wakker maken? Voor pizza. Wat is je favoriete kleur? Had ik al gevraagd, hè? Wat was je favoriete moment in Temptation Island? Dat je naar huis mag. Top. Dankjewel dat je mee wilde doen. Sorry. En sorry dat ik hiermee overval. Oké, geen probleem. Yo. Dat was ook niet veel. Pizza. Een pizzaatje. Oké, nou dat kunnen we regelen. Tot vanavond. Tot vanavond. De influencer die ik vanavond wil verrassen is Mark Baners, oftewel Slijptol. De jongen is bekend van Pound. Ik heb alleen geen idee waar ik die jongen voor wakker kan maken. Ik heb wel zijn nummer. Alleen ik denk als ik hem bel dat hij wel een beetje op zoet is. Waarom bel ik hem? Dus ja, ik ga dezelfde truc als Martijn gewoon gebruiken, man. Hij werkt goed. Dag, dit is de voicemail van... Ja, dat is kut. 06. Weet je, ik ga hem gewoon nog een keertje bellen. Je moet hem niet te veel stoken, dat is natuurlijk kut. Zeg maar, hierna wordt het relaxed. Dit is de voicemail. Kut! Oké, het duurt me allemaal te lang. Want als het nog veel langer gaat duren dan nu, ik ben nu ongeveer een half uurtje aan het wachten. En ik kom dan met het verhaal van, ja, ik doe mee aan een spelshow. Weet je wel, je moet zo snel mogelijk antwoorden. Het wordt een beetje ongeloofwaardig als ik hem over 5 uur weer pas te pakken krijg. Plus, het is 2:30. Als ik enigszins nog iets wil regelen, productiegeneurig zien waarvoor ik hem wakker maak, moet ik hem gewoon nu blijven stalken. Ik moet gewoon weten waar ik hem voor wakker maak. Dus sorry dat ik je niet met rust laat, maar ik ga je gewoon nog een keer bellen. En stel je vanavond ook nog eens voor zijn deur. Die gozer gaat je haten. En blij te maken? Daarvoor kan ik hem wakker maken, toch? Yo, Mark! Yo, ik heb een beetje haast. Ik zit namelijk in een challenge in de spelshow en ik kan wat winnen. Dus ik heb 30 seconden, dan ga ik je zoveel mogelijk vragen proberen te stellen. En dan wil ik zo snel mogelijk antwoorden op krijgen. Ja, nee, helemaal goed. Oké, komt-ie. Gaan we beginnen. Wat is je favoriete auto? Mijn favoriete auto? Dat is een Bugatti Veyron. Een Bugatti Veyron, nice. Wat is je lievelingswijn? Alles van Chateau Nussie Pap. Ken ik niet, maar nice. Waar kan ik je s'nachts voor wakker maken? Wijn. Voor wijn, nice. Goed om te weten. Laatste vraag. Je favoriete merk kleding? Dat interesseert me geen Adidas, maar gewoon logo op staat. Yo, thanks man. Hey, geniet ervan van je show. Yo. Wat een fijne basis. Wat een heerlijke mens. Je zegt, ik heb 30 seconden. En deze gozer geeft de meest gehaaste antwoorden. Maar dan ook nog wel de meest gedetailleerde gehaaste antwoorden. Oh, fantastisch. Maar goed, het is dus wijn. We kunnen hem wakker maken voor wijn. Jij. Ja, ik kan hem wakker maken voor wijn. Lekker man. Dus tot vanavond, Mark. Het is inmiddels middernacht. Thomas ligt als het goed is heel lekker te slapen. Hij had aangegeven dat hij wakker gemaakt wilde worden
met een pizza. Nou, Thomas Cox, bij deze. Ik hoop dat je er heel blij mee bent. Wat voor pizza is het? Het is een pepperoni. Ik hoop niet dat hij vegetarisch is. Hallo? Thomas Cox? Grappie. Jij hebt pizza bij je. Jij hebt pizza bij je. Ja, ik kom je pizza brengen. Ik hoop dat je blij mee bent. Wat lekker, wacht even. Ik wil van kleding aan en laat ik je binnen. Nee, het is leuker voor beeld als je geen kleren aan doet. Dan moet je gaan blurren. Oké. Okay. Ik laat je zo binnen, oké? Okay? Helemaal goed. Wij wachten wel. Kijk eens. Kijk eens. Dankjewel. Ik hoop niet dat je vegetarisch bent. Nee, ik niet. Ik hou, ja, wat is pizza. Ja, heerlijk, dit is precies wat ik lekker vind. Ja, hij is wel een beetje koud. Dus je zou hem even moeten opwarmen. Het is een uur geleden besteld. Een beetje. Hij is waarschijnlijk ook niet meer heel lekker. Ik wil meer nog. Mijn biertje. Ja, waarom ook niet, hè? Doen we nog even een biertje? Ja, toch doen we één biertje. Ja, weer een biertje. En dan wil het toch zijn. Tuurlijk. Het is 3:15. Als ik een beetje omhoog kijk en naast me geen lichtje meer te bekennen, dus je zou het niet verwachten, maar ze slapen op dit tijdstip. Ik heb, zoals je had verwacht, wijn mee, dat vindt hij lekker. Ook nog eens een keer 2 soorten. Ik hoop dat hij van deze afblijft, want deze is veel te duur. Maar als hij heel boos wordt, dan swoop ik die in. Zo van, hey, hier heb je een Barolo, dat is echt fucking lekker. En anders gewoon de allergoedkoopste. Dat kost me minst. Waarschijnlijk niet de zaak, maar ik heb ook helemaal geen kennis van wijn. Nou Mark, ik hoop oprecht dat je blij bent. Ja, het aangeeft. Ja, toch? Dat hij niet blij zijn. Ja, maar ik hoop dat het echt zo is. Ik dat hij het meende. Twijfelijk. Ik hoop dat je blij wordt, jongen. Van je wijntje. Dat was wel lang, hè? Die had ik al lang ingedrukt, hè? Ze moeten wel wakker worden. Maar ze moeten wakker worden, toch? Hey! Hoi, Mark. Ik had je gebeld vanmiddag of ik je wakker kon maken. Of waar ik je wakker voor kon maken. Je zei een wijntje, dus ik heb een heerlijk flesje bij me. Ja, maar je hebt ons allemaal wakker gemaakt hier. Dus dat is niet zo handig. En, ik weet nog niet of Mark is. Mark is toch. Mark had mij. Mark Baanders. Ik mocht hem wakker maken voor een wijntje, zei hij. Oké. Okay. Excuus. Ja, oké. Okay. Nou, Mark, sorry man. Deze mooie fles is voor je vader die ik wakker heb gemaakt. Het was niet bedoeld om je pa wakker te maken, dus die is voor je vader. Dus meneer Baanders, als u die ziet staan, geniet ervan. Excuus. En deze vinden bij je dok, of hoe je het ook mag zeggen, rood wijntje, de allergoedkoopste van Appie. Mark, die is voor jou. In ieder geval, Mark Baanders kan je niet wakker maken voor een wijntje helaas. Maar goed, dat komt ook omdat ik niet verder ben gekomen dan zijn pa blijkbaar. Ja, Thomas Cox weer een podium gegeven. Oude mensen wakker gemaakt. Ja. Wat een succes. Heel trots op ook. Maar goed, de vraag was, kunnen we de influencer wakker maken voor hetgeen dat ze pretenderen? Thomas Cox, ja, die werd wel echt even wakker voor de pizzaatje. En Mark Baanders, ja, we zijn niet echt verder dan zijn pa gekomen. Dus meneer Baanders, als u kijkt, nogmaals mijn excuses. Ik hoop dat u heerlijk geniet van de Barolo. En volgende week zijn we gewoon weer terug met een nieuwe nieuwsgierige aflevering. Like deze video, doe een comment en abonneer. Tot volgende week. Tot volgende week.